Hoe kom je gegarandeerd in de Q&A in? Hoe brutaal mijn vraag is, of ligt het dan aan hoe leuk jouw antwoord is? Ja, allebei. Ja, het moet, de Q&A voor de mensen die het niet kennen, dat zetten we op YouTube. Dat is een soort verzameling eigenlijk van dit moment. Maar dan zeg maar een verzameling van de leukste vragen met de leukste antwoorden van de afgelopen 2 weken. En ja, het hangt er helemaal vanaf inderdaad wat je te vragen hebt en hoe spontaan ik daarop kan reageren. Wat is je vraag? Dat. Ja. Helaas, je zit er niet in. Nee. Is er iemand nog een vraag tussendoor? Ja. Ja, wat doet die maan daar? Die maan, die? Daar zijn ze op dit moment omheen aan het vliegen met die missie. Maar je bedoelt gewoon, waarom hangt die daar? Ja, maar waarom bestaan dingen überhaupt? Er is vrij veel randomness, toch? Wat is dit? Wat is dat? Ja, weet ik ook niet. Maar hoezo vraag je dit? Nou, omdat er net de camera zo 3 keer omheen ging dat ik dacht, nou, het moet interessant zijn, maar... Nou, dat is wel een goede vraag. Of eigenlijk heb ik daar wel een antwoord op. Shots vanuit een bepaalde hoek zijn altijd mooier als je iets op de voorgrond hebt. Want dan zie je zo één vlakte in de verte. Maar als je nou een shot maakt... Toch Crane, zeg ik dat goed? Ik zeg gewoon Crane, alsof je geen naam hebt. Maar toch krantje papi. Maar ik bedoel, ja... Kijk, zie je, dus als je het publiek straks... zie je jullie zitten in de achtergrond, maar in de voorgrond zie je een maan... waardoor je meer diepte hebt in je shot. Dus eigenlijk heb ik wel een antwoord. Ik ging jou helemaal uitlachen om je domme vraag. Maar het was een goede vraag en een fucking goed antwoord. We moeten wel echt snel beginnen zo, ja. Is Trump de groenste president ooit? Is Trump de groenste president? Ja, omdat iedereen zich weer de tering is geschrokken na 2022, nu weer opnieuw. Oh, omdat de rest van de wereld zich moet weren tegen Trump... die gewoon nog in fossiele brandstoffen en shit gelooft... dat de rest van de wereld als schrikreactie... een hele duurzame planeet gaat creëren. Misschien is wel duurzaam. Dat zou kunnen, ja. Maar is dan al het kwaad te rechtvaardigen als je denkt... oh, de tegenreactie is beter dan het kwaad? Dat niet, maar dat was niet de vraag. Dat was niet de vraag, nee, dat is waar. Maar dat denk ik dan wel meteen. Nou ja, het zou kunnen, maar dat zal de toekomst leren. Dat weten we niet. Het zou kunnen dat we een heel veilig en heel stevig Europa creëren... met een eigen leger en alle dingen en een heel groen planeet. Ja, het zou kunnen. Maar ik weet het niet. Waarom wilde je dit weten? Ik was gewoon benieuwd. Ik heb het idee dat je dit zelf vindt en het gewoon graag met 260 mensen wil delen. Zou kunnen, ja. Ik vind het is interessant. Misschien kunnen we over 10 jaar een keer een verhaal maken... de groene planeet die is ontstaan na Trump. Ja, dat is misschien een slim plan. Dankjewel. Wat een jatten het idee. Oké, die heeft er nog een hele leuke vraag. Oh, daar wordt heel erg gezwaaid, ja. Ja? Hoi. Hoi. Het is mijn 3e keer en ik kijk altijd graag naar het publiek. En ik vroeg me af, wat denk je qua diversiteit? Krijg je soms statistieken van de mensen die hier komen, maar ook naar de show kijken? En wat denk je over de samenstelling van het publiek? Ja, dat is een goede vraag. Krijgen wij statistieken van de diversiteit uit het kijkerspubliek? Ik kijk even naar Pieter. Pieter is de producent van het programma. Die kijkt als een soort schaap, kijkt hij tegen de koplap en zo. Maar wat bedoel je qua diversiteit? Bedoel je etniciteit of ook man-vrouw? Wat bedoel je? Ja, ik zie gelukkig heel veel jonge mensen. Ja. Ik zie gelukkig heel veel vrouwen. Maar Ja. qua etniciteit misschien wat minder. Qua etniciteit? Ja, het verschilt per avond, moet ik zeggen, hoor. Ik zie best wel veel verschillende afkomsten gerepresenteerd in de zaal. Maar het kan natuurlijk altijd divers zijn. Maar iedereen is welkom. Het is niet, we hebben natuurlijk daar nooit een beleid of zo opgevoerd. En we zijn alleen maar blij als mensen ons weten te vinden. Ik moet wel zeggen dat ik op straat altijd word aangesproken door mensen van wie ik het minst verwacht. Dus ik heb wel eens heel vaak van die encounters. Dan heb je zo'n gast op zo'n scooter met een bepaalde achtergrond. Die dan zo remt, die zegt, hey! En dan denk ik, oh mijn god, daar gaan we. En dan zeg ik, Lubach! Ik zo, ja, ik kijk altijd je show. Dat gebeurt heel vaak. Dus dan denk ik, hey, dat doen we wel iets goed. Dus ja, meer weet ik er ook niet van. Maar dat kan ik erover zeggen. Heeft er nog eentje? Ja? Heb jij je eigen Lubach-sok aan? Heb ik mijn eigen Lubach-sok aan? Nee. Dat zou wel heel megalomaan zijn, toch? Ik heb Tommy Hilfiger-sok aan. Maar nu is de vraag, heeft Tommy Hilfiger vandaag ook zijn Lubach-sok aan? Dat weet ik niet. Nee, waar ga je aan? Pokémon-kaarten geopend en zo niet, zou je dat dan nu voor het eerst willen doen? Ja! Heb ik ooit een pakje Pokémon-kaarten geopend en zo niet zou ik dat nu willen doen? Ja! Waarom heb je dat bij je? Wordt leuk? Voor deze gelegenheid. Wat leuk, hoe heet je? Thijs. Thijs, kom even naar voren. Ik ga een pakje Pokémon-kaarten openen. Dat heb ik nog nooit gedaan. Wel leuk idee.
Hoi. Nou, wat leuk. Wij met dit zelf ook, dus we kunnen het eventueel... Oh, we doen het samen. Maar wacht even. Je moet het even een beetje spannend maken. Is er een kans dat hier een heel waardevol item in De zit? duurste die hierin zit, denk ik €400 die je eruit kan krijgen. Dus het kan. Maar Weet je hoeveel Pythagoras je daarvoor kan kopen? Nee, Holy fuck. Oké, en... Ik heb het nog nooit in je leven gedaan. Nee, ik heb dit nog nooit gedaan. Maar, en weet je dan meteen ook hoeveel waard het is? Heb je er zoveel verstand van, of De niet? echte duurste wel. Die zou je wel de herkennen. wat minder dure zou ik even moeten opzoeken hoeveel die... Oké, en mag je ze ook houden of wil je ze wel terug? Zeker, ja, je mag ze houden. Ook als die €400 is? Ja, hoor. Wil je dat eventjes zwart op wit? We zijn bij RTL. Ik even mijn handtekening Ja, even hier je handtekening alsjeblieft. Ja, Dat ja, ja. je afstand doet van die €400 kaart die nu in mijn pakje zit. Ja, heel goed. Ja, ik kan hier nog alle tekst boven zetten die ik wil, maar oké. Nou, ik zou succes. Ja, kijk maar wat het wordt. Even kijken. Voordoen. Want er is Oh, sorry. Oh, ik heb het al verpest. Ja? Wat doe je nou? Ja, open. Oh, oké. Bovenste, die doet er niet toe, dus die mag weg. Hoezo doet hij er niet toe? Ja, daar kan je een online spelletje mee spelen. Ah, wat zielig. Oh, oké. Ja, oké. Is dit de bovenste? Ja, dat is de bovenste. Oké, ja, die doet er niet toe. Bah. Doe je er eentje naar voren. Ja, eentje naar voren, ja. Dus de bovenste nu naar voren. Oh, naar achter zo. Ja, zo. Ja? En dan draai je het pakje om. Ja? En dan is het denk ik leuk om naar de camera richting... Ach, dat is ook hartstikke leuk. En dan pak je per kaart, zeg maar, Oké. eraf. Maar dat gaat heel lang De duren. achterste 3 zijn de zeldzaam. Dus je kan eventueel... De achterste 3 zijn er zeldzaam. Kunnen zeldzaam. Maar we hebben er net één naar voren gedaan. Ja, dat klopt. Maar dat is gewoon het trucje hoe iedereen het doet. Dus dat Oh, oké. Maar hoezo zo... Maar je zou ook meteen de achterste... Jullie snappen dit ook niet, of wel? Zullen we gewoon maar meteen de achterste... Ja, laten we snel beginnen. We hebben hier helemaal geen tijd voor. De achterste 3. Dit is... Wat heb jij? Ik heb Helemaal niks. Kyogre. Is dat niks? Nee, is niet zo... Hoe weet je dat? Oké, ja. Verder, heb jij ook er nog niks? één? Nee? Ik heb Sislipede. Nekkelsteek, maar dat is ook niet zoveel. Sislipede. En dan komt er nog eentje. En dan komt er nog eentje. Dat kan er nog eentje zijn. En maar wat, de rest is allemaal... waar hopen we op? Ja, een gouden, maar die is €400 waard. Die kans is heel klein. Een gouden. Een gouden, echt goud. Oeh, nou, hij ziet er best wel goud uit, dit. Nee. Jullie dachten het ook even, hè? Oh, Riolu. Is ook niks. En een leuke Pokémon. En de rest is dus allemaal ook. eigenlijk om het spelletje mee te spelen verder. Nou. Ik doe dan alleen verzamelen. Dus ik Ah, doe wat zelf leuk, samen, man. maar, Weet je hoe ik deze ervaring altijd noem? Een dode mus. Ja. Maar wel heel gezellig. Dankjewel, Thijs. Ja, nog meer vragen. Bovenin was iets, ja? Jullie hadden laatst een aflevering over AI. Maar Ja. in hoeverre maken jullie zelf gebruik van AI tijdens het schrijven van je Ja, we hadden laatst een aflevering over AI. Hoe verder maken we zelf gebruik van AI? Dat is een goede vraag. Want die vraag die werd vorige week ook gesteld, 2 weken geleden. En toen heb ik daar een antwoord op gegeven. En dat heb ik ook op YouTube gezet, in de Q&A'en. Alleen, er kwam daarna heel veel boosheid over. Want ik had gezegd, we gebruiken geen generatieve AI. Dus ik heb de termen een beetje door elkaar gehaald. Maar bij het schrijven sowieso niet. Want wel als tool, dus als je zegt van zet alles op alfabet of zo, dat kunnen we zelf niet meer. Dus dat kun je aan ChatGPT vragen. Maar we zullen nooit zeggen, verzin een grap over Trump of zo, of dat soort dingen. Dus dat gebruiken we zeker niet. En toen zei ik ook, we zullen ook nooit zeggen, maak een plaatje. En dat is niet helemaal waar. Want toen waren er allemaal mensen die zeiden van, oh ja, moet je kijken, dit is duidelijk AI. We gebruiken het als tool. Dus we verzinnen zelf het plaatje, we verzinnen de grap die erbij hoort. Dus bijvoorbeeld, ik weet niet of je laatst hebt gezien, hadden we een filmpje over Trump die in een café-reclame speelde. En die had een mooie Lego-doos met 3 kindjes uit de jaren 50 die met wolkenkrabbers speelden. Nou, dat moesten we in een dag produceren en opnemen. Volgens mij is dat jongetje dat speelde zit vanavond in de zaal. Klopt dat? Waar zit jij? Ja, jij bent de Trump uit het Trump-filmpje. Wat leuk dat je er bent. Ja, daarachter, ja. Dat was... Ik wilde het hier helemaal niet over hebben, maar dat deed je hartstikke goed. Wat? Samuel heet je, ja. En jij zei heel goed van en dictator. Heel goed Amerikaans accent. Ja, nee, hartstikke goed. Heb je er nog veel leuke reacties op gekregen? Ja, op zich wel. Ja, op zich wel. Nou, wat leuk. En ook heb je nog steeds pindakaas op je gezicht of valt het wel mee? Kwam er wel goed af. Nee, maar hartstikke goed dat je er bent. Ja, maar ik was dus aan het vertellen. Jij speelde toen met een doos met Lego. En die moest eruit zien als de jaren 50. Nou, het filmpje hadden we 's ochtends bedacht, moest 's avonds op televisie. Toen hebben we zelf helemaal de retro Lego-doos gemaakt en in elkaar gezet. Dus hadden we een paar jaren 50 jongetjes een foto gevonden. En die zaten met iets anders te spelen. En dan vragen we aan de AI, kunnen ze met wat Lego wolkenkrabbetjes spelen? En dat plaatje gebruiken we dan. Maar dan is dus wel, het filmpje is door ons bedacht. De grap is door ons geschreven. De uitvoering is maar, de doos is helemaal gemaakt. Alleen
Alleen dan dat ene plaatje is dan met behulp van AI. Dus dat is ongeveer het level. Veel verder dan dat gaan we niet echt. Ja, maar was het een bevredigend antwoord? Nou, top. Dan zijn we hier klaar. Wie zou er winnen in een gevecht? 1 gorilla of 100 keer Arjen Lubach? 100 keer, dus elke keer opnieuw een nieuw gevecht of 100 Arjen Lubachs? 100 clones van jou. Ik denk die gorilla alsnog. Ja, aan mij heb je niks in een gevecht. Ik heb nog nooit gevochten. Ik ben een vredelievend mens. Ik hou helemaal niet van strijd. Ik heb 1 keer, toen was er iemand die, wat was er ook alweer gebeurd? Oh ja, die had aan mijn haren getrokken in de klas. Toen had ik haren waar je aan kon trekken. En toen zat ik in de klas en die zat achter mij en die was gewoon aan het etteren of zo. En op een trok hij zo, en dat was heel kut. En toen heb ik hem opgewacht. Want ik wist dat hij altijd een bepaalde route liep van biologie naar handvaardigheid of zo door een bepaalde gang. En toen ben ik op de kluisjes gaan zitten die in die gang stonden. En ik dacht, als hij langs wil, hij heet als je er bent, fuck you. Ik zat op die kluisjes en ik dacht, ik ga hem nu bespringen. Zoals zo'n nepworstelwedstrijd, weet je wel. Dat ze zo van bovenaf zo paam. Dus wat gebeurde was, ik zat op die kluisjes, maar ik kwam maar niet. Dus ik zat heel lang op die kluisjes. Allemaal mensen onder mij echt zo kluk. Dus allemaal die er niks mee te maken hadden. En ineens komt hij daar de hoek om. Met zijn dikke plofkop. Hij kwam voorbij en ik denk, toen zag ik mijn kans gewoon. Dus ik sprong van het kluisje en ik wilde hem zo hoeken. Maar ik miste net zo, bam! En ik ramde met mijn elleboog op de grond. En het eerste wat deed was, bam! Mij weer aan mijn haren trekken. Dus ik denk die gorilla's. 1 gorilla gaat winnen. Oké, nog een paar. Waarom zitten jullie eigenlijk allemaal met van die shirtjes aan? Wat is dit? Zijn dat die jongens... Ja, dat nee, ik weet het wel. Dat heb jij... Ja, die zijn er vandaag. Ja, dit is een voetbalteam uit Zeeruisterveen, toch? En wij hebben jullie ooit gesponsord. Wij waren shirtsponsor met de avondshow. Maar, we hebben nieuwe shirts nodig. Ja, ik zie het, want er staat nog steeds de avondshow. Maar jullie hebben zo weinig geld dat je nog steeds elke week speelt in een tv-programma dat niet meer bestaat. Dat houden we in stand, dat vind ik leuk. Ja, nee, je hebt nieuwe shirts nou. Ja, Pieter, maar hebben wij budget om nog weer een keer shirtjes te sponsoren? Ja? Gaan we dat nog een keer doen? Want welk voetbalteam zijn jullie dan? Zeeruisterveen. Ja, en hoe heet dat? FCS. FCS. FC Zeeruisterveen. Oké, soms is het leven veel simpeler dan je denkt. En wie horen er allemaal bij? Doe je hand even omhoog. Oh, daar zit gewoon het hele elftal, joh. Fucking, moeten we met z'n op de foto? Daar hebben we geen tijd meer voor, toch? Zal ik daarheen komen of zij hierheen? Oh, ik kom daarheen. Wacht, ik kom naar je toe, dan gaan we even op de foto. David, ja. Kom even een beetje zo. Kom eens even hier zo. Wat leuk. Hallo, ik ben Arjen. Daar hebben we geen tijd voor. Hallo allemaal. Hoi. Spreken jullie ook Fries dan? Ja. Oh, een goeie. Oké. Ik ken ook wel Fries, maar iets beetje. Ik ben dus opgegroeid vlak bij jullie mijn geboortedorp staat vlakbij Zeeruisterveen. Lutjegast, kennen jullie dat? Ja, zeker. Ja. Moet je wel spelen tegen Lutjegast? Nee. Grote Gast, ja precies, want Lutjegast is te klein voor een voetbalteam. Ja. Oké, nou applaus aan FC Zeeruisterveen. Wat leuk. Oké, kom daar, ja. Van alle onderwerpen waar je over hebt gepraat op de show, welke vind jij het interessant, persoonlijk? Van alle onderwerpen waar ik over heb gepraat in de show, wat vind ik het interessantst? Ja. Dat is onze deep dive over meeuwen. Nee, dat was al een classic verhaal. Nee, dat vind ik zo moeilijk om te zeggen. Omdat ik vind zoveel dingen interessant. Daarom ben ik dit programma ook een beetje gaan maken. Omdat we natuurlijk... Ja, onze hele redactie is allemaal zo super nieuwsgierig naar de wereld aan zich. En we maken ons druk over van alles. En sommige dingen vinden we leuk. Dus ja, ik kan niet... De ene week ben ik weer heel enthousiast over cruiseschepen kapot maken. En de andere week denk ik... Oh, Marjolein Faber, die moet weg. Dus dat zijn... Die is al een beetje weg. Maar dat zijn hele diverse emoties. Dus ik kan niet kiezen. Het is een beetje alsof je moet kiezen uit je kinderen, zeg maar. Je hebt geen favoriet. Ik heb wel een favoriet, hoor. Ja, ik heb wel een... Maar ze zijn er niet vanavond, dus dat maakt niet uit. Maar nee, het is van alles. Wat is jouw favoriete onderwerp tot dusver? Stikstof. Stikstof, wow. Onverwachts. Dat had ik niet. Als ik had moeten gokken, was dat ongeveer de laatste die ik had gezegd, denk ik. Hoe oud ben jij? 14. Meisje van 14. Ja, nee, stikstof. Ja, nou, oké. En wat vind je daar zo boeiend aan dan? Ja, ik vind het gewoon, het is wel een
het probleem wat we moeten oplossen. Ja. En ik vind het gewoon heel interessant. Dat is het ook. Nee, maar het is natuurlijk ook best wel interessant. Omdat dat ons grote verhaal van vorig seizoen was, geloof ik. Dat het inderdaad dus ook... We zijn een beetje meebewogen met de boerenbeweging. Die namelijk heel erg zegt... ja, het hangt er ook vanaf hoe je dingen meet. En van Europese regels. En in Europa staat niet eens stikstof. In die milieuplannen staat eigenlijk niet eens stikstof. Dat hebben wij ervan gemaakt. Dus dat vond ik ook wel interessant. Om achter dingen te komen die ik zelf ook niet zo goed wist. Maar wat leuk dat dat ook bij meisjes van 14 landt. Daar ben ik heel blij mee. Hoe heet jij? Floortje. Floortje. Ook een hele leuke naam ook nog. Wil je een t-shirt van ons, Floortje? Ja. Ja? Wat is je maat? Even naar je vader kijken. Een S, ja. Hebben we nog een S, JP? Oh, hier komt hij aan. Ja, oké. Floortje, ga hem gooien, ja? Je moet hem wel vangen. Ben je er klaar voor? Oké. Oh, ja. Nou, bijna. Heb je hem? Ja, zeker. Top. Hebben jullie een verzoekje? Erika. Wat? Erika? Wat? Pirates of the Caribbean. Oh. Laat maar. Volgend verzoekje. Vuur Elise. Er zitten te weinig akkoorden. Er zitten mensen die echt gewoon piano spelen in de zaal... die denken, wat gênant dit, wat doet hij? Nog een verzoekje. Baantje? Oh. Het werd opeens majeur. Ik zie je niet. Wanneer kunnen we de terugkomst van het Monica da Silva duo verwachten? Sorry. Nu moet er iemand dweilen. Maakt niet uit. Dat is leuk dat je het vraagt. Nou, ik weet het niet. Want Tim is heel hard aan de weg aan het timmeren met zijn filmcarrière. Tim is filmregisseur. Hij heeft net een film in de bioscoop met Huub Stapel en Leo Alkemade. Hoe heet het ook alweer? Champagne, ja, champagne. Ja. Dus Tim is heel druk daarmee. En ik heb ook een hobbyprojectje. Dus we zijn allebei, voor de mensen die het niet weten... ooit samen met Tim Kamps vormde ik een cabaretduo. Wij heten het Monica da Silva Trio. Waarbij het concept was dat Monica nooit kwam opdagen. Dat was eigenlijk altijd een beetje niet. Waar heb je ons zien spelen dan? Ik heb alles teruggekeken op YouTube. Oh, wat leuk! Ja, nee, het was echt superleuk om te doen. Ook heel leuk om te schrijven. Vooral de liedjes schrijven, heel leuk. Mijn naam is Arjen, ik heb mijn eigen bedrijf. Eenmanszaak. Bij een bepaalde lichtval heb ik een lekker lijf. Ik heb een gemiddeld IQ van 120. Laat ik daar maar 12 vanaf. Oké, 105. En ik ben goed voor de vrouwen, ja, je weet dat dat waar is. Ik deel mijn bed en ik deel mijn salaris. En ik ben zo beleefd in bed dat zelfs als ik porno check... dan stel ik me nog gas maar uit dat de pornoactrice klaar is. Lekker bezig. Ja. Maar ik weet het niet. Misschien gaan we in de toekomst weer eens wat maken. Maar vooralsnog zijn we druk met andere carrière. Ik ben blij dat er nog 1 iemand in Nederland op zit te wachten in ieder geval. Ja. Ja, er wordt even overlegd wie de vraag mag stellen. Ja. Ja. Mijn vriend is vandaag jarig. Je vriend is vandaag jarig, ja. Oh, met een... Wat leuk. Helemaal niet infantiel dit. Nee, helemaal niet. Heb jij gemaakt zelf? Ja, oké. Wat leuk. En doen jullie soms iets voor een jarig? Doe me iets voor een jaar. Wat zien we eruit als een tapasrestaurant? Wat gebeurt hier? Ja, hier is een toetje met een stuk vuurwerk erop. What the fuck? Nou, maar komen jullie uit België, hoor ik dat goed? Wat leuk. En helemaal speciaal hiervoor naartoe gekomen. Ik kom mijn verjaardag vandaag hier vieren. Voor je verjaardag? Nou, dat vind ik wel echt heel leuk. En waar wonen jullie dan in België? In Leuven. In Leuven, oké. Nou, tof. We kunnen wel heel kort zingen. We hebben geen tijd. Het is heel kort. Nee, wacht even. Dus even 1 zinnetje, want we hebben geen tijd. Er is er 1 jarig. Hoera, hoera. Oké, dat was... Nee, meer... We moeten door. Maar, en ken je dit, heb je dit liedje ook in Vlaanderen? Nee, ik dacht al. Jullie een beetje ongeveer. En hoe heet jij? Gerrit. Gerrit? Ja. Wat een leuk. Ja, Gerrit, wat een leuke naam. En hoe oud ben je geworden, Gerrit? 35. 35. En je weet dat je nog steeds dat kartonnen ding op je kop hebt? Ja.